autotranscript aanzetten. En wat aanzetten? Autotranscript. Dat wil zeggen dat je aanzet wat er gezegd wordt of vertaald wordt tot tekst. Oh, dat zou wel gezellig Speech zijn, to ja. tekst. Ja, gewoon even allemaal zwijgen. En dan gaan we allemaal. Hoe zou die nog liggen eigenlijk? Is hij gewoon keihard aan het kwijlen over zijn keyboard? Of what the fuck is er aan de hand? Achterover in zijn stoel. Denk je? Achterover op de stoel? Ja, dat denk ik wel. Dat Ja. zou echt zo liggen. Die heeft ook zo eens een keer dat hij in slaap viel met de cam op. Echt? Ja. Dat is wel grappig. Wanneer is dat? What the fuck? En Zie was hier niet dikwijls tijd misgegaan was, hè? Doe het, en je neemt dat niet op gelijk dat ik nu aan het doen ben. What the fuck, jong? Je moet het toch opnemen, jong? was dat vorige week of de week daarvoor dat hij ook in zijn blote achter de computer zat? Maar wie? Grote wat? Ah, maar die zei dat gewoon, hè. Ja, volgens mij was het effectief zo. Ja, ja, volgens mij ook wel.
Ah, het is nu ook al genoeg geweest, hè? Of niet dan? Ja. Heel goed geweest. Ja, stop met fucking snurken. Niemand vindt het leuk, dus stop ermee. Kun je dat niet zo combineren met van die onnozel filmpjes? Je hebt ook zo mensen die zo'n vliegtuig dan voorbij doen vliegen. Inderdaad, dat gaat, meneer vriend Noepje, maar dan Ja, moet maar jij dat Mathieu maken. gaat dat man. doen, die is er goed in. Ik ben In er ook wat? heel slecht in. Maar ik vind vooral Combineer gewoon... dit Heb je geluid eens ooit dat met... film gezien dat ze gewoon alsof dat ze doen, dat ze gewoon een boom aan het afkappen zijn, dat ze een grasmachine aan het doen zijn. Ja, Heb je ooit gezien? denk het wel. Dat is crazy, hè. Iedereen die steunt is marginaal. En als je het niet eens bent, mocht je nu iets zeggen, dan vergeef u voor altijd. Hij zegt niks, hè. Ja, inderdaad, hè. Iedereen die nu steunt is marginaal. Alle mensen die dom zijn snurken. Hij is gestopt. Heeft hij gehoord. Fijn. Is hij wakker? Unreal. Zo, is het wakker? What the fuck, die Bijna. mens is wakker! Stop recording! Waar kan